We zijn afgelopen zomer met een aantal kwekers bij Averus geweest. Averus die kweekt in hoofdzaak zetmeelrassen en voor de vlokken. We hebben ook een rondleiding gekregen naar de kas en het laboratorium. Het is ongelooflijk wat ze er allemaal kunnen. En we zijn ook op het veld geweest, wat rassen bekeken. Ze hebben heel veel gepresteerd vanwege resistenties en gigantische opbrengsten. En ik heb even wat beelden gemaakt om een beetje indruk te geven. Klonen hebben we bijvoorbeeld, dit zijn voor mij allemaal dezelfde nummers, dus allemaal dezelfde kloon. Nou ja, hier leggen we dus de kroeg op zo'n steen om zoveel mogelijk stengel te krijgen, zoveel mogelijk bloemformatie. En dan gaan we dat dus allemaal met de hand, halen stuiven eraf. En dat bestuiven we dan allemaal de andere bloemen met de hand. En dan, zodra er een bestuiving gelukt is, dan doen we dus een zakje omheen met de nummers van welke oude met welke gekruist is. En dan wachten we totdat ze rijp zijn. En dan nemen ze de bessen af in het zakje. En dan gaan we in die machine daar, halen we het zaad eruit. En dan drogen we het zaad. En dat gaat dan in onze zadenbank. En dan kunnen de veredelaars besluiten van of dat dan het jaar erop bijvoorbeeld gaan uitschuiven. Al dat hele proces doorgemaakt. En dit zijn de planten die dus over zijn van die 500.000 zaden waar Bastiaan het over had. Zijn dit zeg maar een deel van de 8.000 die dan volgend jaar het veld op gaan. En dan gaan ze vervolgens naar de NAC. En die zorgen ervoor dat wij die schone cisten weer terugkrijgen. En waar Anna nu mee bezig is, dus die cisten vervolgens te tellen onder de microscoop. En dan weten wij dus precies hoe groot, niet alleen het aantal, maar ook hoe groot die cisten zijn geweest. Dat is voor het eerst dit jaar dat we dat. Ze telt nu nog een deel met de hand om nog het model nog even één keer te trainen. Maar vanaf volgend jaar, want dat was één iemand was daar 3 maanden mee bezig. Van de 1000 plus monsters die we hadden. Maar nu kunnen we dus heel snel dat met die camera dus meten. Het is ons merkenlab. Dus wat ik zei, even kijken of. Want nu is die merkengestuurde selectie, die periode is natuurlijk afgelopen. Dat is van begin januari tot mei, juni is dat. Dus daarom is het hier wat rustiger. Maar die zaailingen die trekken we dan op in dit soort ledkarren. Dus die zaadjes worden gezaaid in zaaitrays. En daar komt dan een plastic filmpje over. En dat is een soort mini broeikastje. En dat gaat dan op dit soort ledtrays. En dan trekken we het op tot een zaailing. En dan plukken we dus een blaadje ervan af. Een vergelijkbaar plaatje als dit. Dus 96, hier kunnen 96 blaadjes in. En dan doen we er een lagertje, een fietskogeltje. En dan een bepaalde buffer. En dan doen we een filmpje eroverheen. En dan gaat het in de verfschutter. We doen even zo een rondje, je kunt mij volgen. Dan gaat het in de verfschutter, zoals die ook bij de Gamma en de Praxis is. En dan wordt dat heel hard geschud en dan gaat het fietskogeltje dus keihard op dat blaadje wat erin zit. En die maakt dat blaadje helemaal kapot. En alles wat er dus in dat blaadje zit, komt vrij in die oplossing die we er in hebben gedaan. En dan gaan we het DNA opschonen en dat doen we met deze robots hier. Dat zijn eigenlijk 2 soort wasstraten. Dan gaat het hierin. Of dan pipeteren we trouwens eerst over in een andere plaat, want we willen die balletjes hier niet in hebben. Dan gaat hij hierin en dan gaat deze machine, die schudt hierin op en neer. Die in verschillende stappen haalt die DNA eruit en wast hij dat schoon. En dan komt het weer terug uiteindelijk, dan is deze klaar, dan kunnen we het hier zo uithalen. Dan zit hier gewoon een kleurloze vloeistof, zeg maar water, met opgeschoond DNA erin. Dus dan hebben we al dat bladprut en zo is weg. En alle eiwitten en alle RNA en allerlei andere moleculen zijn allemaal weg. En dus puur DNA van dat blaadje wat over is. En dan zijn deze 2 robots weer, die vullen continu weer de wasplaten uit voor deze. Dus deze 2 zorgen weer dat deze 2 continu door kunnen blijven gaan. Kijk, en als dat seizoen hier is, ja, dan zijn al die apparaten continu aan. En dan werken hier dus 2 mensen die continu dit hele cirkeltje eigenlijk door blijven draaien. Zodat we die 500.000 zaden in een relatief kort tijdbestek, zodat we al die DNA-isolaties kunnen doen. En dan hebben we dat DNA-isolaat.
Dat gaat dan in de pipetteerrobot die hier staat. En die doet niks anders dan, die doet een beetje relatief simpel werk, want die pipetteert 4 van deze DNA, deze platen, de monsters ervan, weer in 1 nieuwe plaat die veel meer gaatjes heeft. En dat is puur, dit is dan puur voor die merkertoets. Want hier doen we de PCR-toets in, die ons zegt van is een merker er wel of niet. Want weten jullie nog de PCR-toets, zeggen jullie dat nog wat? Want dat was zeker in coronatijd, dan had je die zelftest, maar je had ook bij de GGD de PCR-toets. Nou, precies die toets gebruiken wij dus ook om aan te tonen zit een merker en daarmee een resistentiegen er wel of niet in. Dus we pipetteren dat bij elkaar, dan komen die andere PCR-reactiecomponenten erbij en dan gaat het in een apparaat die hier staat. Dan hier een hele bult hebben we hier ervan. Nou, 2, 4, 6, 8, 10, 12 en waarschijnlijk komen er nog wel 2 bij. Dan doen we dat plaatje hierin en deze machine verhoogt en verlaagt de temperatuur dan steeds. En dat is nodig om die PCR-reactie goed te laten verlopen. Dus als hij dan hierin zit, dan wordt dat DNA-stukje van interesse vermenigvuldigd. En als hij dan klaar is, dat duurt ongeveer 1,5 uur. Dan doen we vervolgens in die machine die hier staat. Dus hier aan de zijkant. Dan zet je hem gewoon in. Ja, en deze analyseert het. En ik heb die computer niet aan, maar die analyseert dan fluorescentiesignaal wat hiervan afkomt. En daar, aan de hand van daarvan kunnen wij vaststellen zit dat resistentiegen er wel of niet in. En dan wordt die data uiteindelijk weer teruggegeven naar de mensen in de kas. En die doen dan de selectie, dus dan blijkt dan bijvoorbeeld dat DNA-isolaat A1 en bijvoorbeeld D8 de merker hebben en de rest niet. Dan die data hebben zij, dus dan zijn ze met z'n tweetjes, dan zegt eentje A1, die pakt dan plantje A1, doet hem in, gaat hem uiteindelijk overpotten en D8 en de rest wordt zo, al die zaailingen wordt zo weggegooid. Gemiddeld gezien 7 tot 8 PCR-toetsen per DNA-isolaat. Dus 7 tot 8 resistenties gemiddeld. Er zit ook populatie dat we 14, 15 PCR-toetsen doen op één DNA-isolaat. Er zijn dus een aantal wat minder, maar 6, 7 gemiddeld. Maar na die eerste PCR-toets valt bijvoorbeeld dus al de helft af. Wat wij eerder deden is toch al die andere 6, 7, 8 PCR-toetsen toch doorvoeren op alle DNA-isolaten. Maar dat is eigenlijk zonde van jouw PCR-werk, want als je toch al weet, na die eerste PCR valt de helft af. Het zou beter zijn om vervolgens die DNA-isolaten bij elkaar te verzamelen en alleen de andere 6, 7, 8 op de resterende positieve te doen. Maar dan moet je dus met de hand dat allemaal overpiepen. Dat is heel foutgevoelig. En daarvoor hebben we nu deze robot. Dan, wij verzamelen na die eerste PCR-test, verzamelen die data, die gaan naar ons computersysteem. Die vervolgens praat met deze robot, dat is een speciaal voor ons computersysteem. En die weet dan welke monsters hij uit de platen moet halen. Dus er gaan hier 4 van deze platen in. En dan komt er 1 nieuwe doelplaat. Dus daar worden de positieven uitgehaald en die worden bij elkaar gepipetteerd. En dat is een proces dat dan volledig automatisch loopt. Want we kunnen heel veel van deze platen hier inzetten. Die worden dan met een robotje, hier zit ook weer een robotje in, opgeslagen. In een automatische koelkast is dit. En die voert dan via een transportbandje deze machine aan. En dit hele proces noemen we dan in vakterm cherry picken of gewoon kersen pikken. Dus je gaat eerst kersenpluk, je gaat eerst de positieve verzamelen. En daardoor kunnen we veel efficiënter de rest van de PCR-assays doen. En daarmee kunnen we in principe 30 tot 40% van onze PCR-materialen, dus plastics, maar ook de primers die je nodig hebt voor de PCR, alle PCR-reactiecomponenten zoals ik eerder zei, besparen. Ja. Dus dat chemicaliën bespaart is voldoende om die machine te kunnen betalen? Deze kan zichzelf terugverdienen. Okay. En op tijd en arbeid, hè? Ja. Dus, hier zat een 30 kilo bodemvoorraad in. Oh, dat varieert niet zoveel. Van voorjaar. En van het voorjaar en dit hebben we aangevuld tot 175. Nou, dat is een verrassing natuurlijk wat eronder zit. Ja. Zo.
Zo, de meters. Oh, neem me niet kwalijk, we moeten aangebruiken. Ja. Heb je daar nog van? Dat is ook nog 5%. IJzerwarm. Nou, nog eentje dan. Huh? En wat ligt daar? Ook nog een. Oh, nog een. Ook nog een. Nou, dat is wel 60 ton. Het is nog bij jullie hè, vandaag nog steeds. Ja, ja. Morgen nog. Is het een beetje pasgevoelige grond of? Ja, het is... valt mee? Valt op zich. Of is BMC een beetje vet bij? Nee, niet extreem. Nee, maar dit is wel... Die is vroeger. Vroeger van aangesloten 2 keer Harry. Ja, die beelden zien. Die is echt, echt, Die leven ze nog, die van Harry. nou, echt voor de vroege levering. Dat is echt zo. Ja, we kunnen wel staan optrekken al, hoor. Dat is misschien voor de vroeg is dat wel leuk, hè? Ja, dan kan je ook misschien er een paar dikke knollen onder zitten. Nou, dat vond je allemaal ook wel niet. Dat is ook wel gek. Die is zo niet erg. Oh nee. Deze is nog een beetje grover, hè? Ja, maar dit is ook. Dit is ook de eerste plan. Dit is ook de eerste plan, hè? Niet de beste keus. Hebben de kelner wel een beetje tofdraag gezien hier of nog niet? Nee. Zo'n mooie tofdraag voor in de tuin. Pak maar dan de tweede. De tweede met hem met uniform. Maar ook wel mooi, dat is ook mooi en al onder hoor. Ja, voor jullie. Ik ben daar wel rooi bij. Ja, die zaken er niet door. Hoe heet dit rest ook weer? Avelin. Dat is Avelin. Hopsa. Het mooie van dit ras is, want deze ras die is op dit moment het snelst groeiende. Ook in ons assortiment. En, deze is ook, geeft heel weinig bewaarverlies. Het is heel kinderrustig in de bewaring. En natuurlijk dat minder spuiten, dat spreekt natuurlijk ook aan. Maar kijk, die minder spuiten is leuk. Maar die landbouwkundige andere eigenschappen vinden boeren eigenlijk nog wel leuker. Geld. Ja. Ja, maar ook een stukje zekerheid in de bewaring. Oké. Kijk, dus als een ras niet goed te bewaren is, en ja, dan heb je wat rotte knollen afgeleverd, dat kost ook een hoop geld. Ja. En dan loop je gewoon met, kijk, alles is goed te bewaren natuurlijk, hè, als je het goed doet. Alleen met ene ras zeg ik wel, dan loop je meer risico's dan andere. Nou, zo'n restaurant natuurlijk, kennen jullie allemaal denk ik. Hè? Ja. Bekende van Roelof. Hij is er nog. Die beginnen al weer af te rijpen, hè? Ja. Die hebben al een mooi, die beginnen wat te beklimmen. Wat? Hij heeft nog klein houden. Ja? Ja, maar de rest onbekend staat er sowieso veel aardappels onder zit. Maar dit is ook niet verkeerd dat die onder zit. Oeh. Moet je kijken. Nou, Mooie regelmaat. dat is ook wel weer. En weet je door was? Ja, shit. Dat klopt niet. En hij rijpt er mooi af, hè? Dus, Oh, hij rijdt wel mooi aan. Wel een hele dikke zicht. Bedankt voor het kijken.